Welcome. This is the energy vibration lesson for the Ram Sun Moon and Rising sign voor de eerste week voor juni. The week begins from 1 tot en met 7. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en bedankt voor de positive energy vibration. Okay, dus in the center, the transition in this week have to do met vriendschap. Okay, and it has to do met vriendschap. And ik zie dat sommige van jullie worden de moeder en de stabiel person in alle situatie, werksituatie, in de werk en in liefde. Dus jullie rammensen is de meer stabiel persoon. Ik zie dat sommige van jullie dat het een vriendin dat is een stiermaak of steenbok en whatever the issue is. Ik zie dat je belt deze persoon op en je probeert even een goed connectie te maken. Ik ken een zus of zo voor sommige van jullie. Of je kunt gewoon een vriendin waar je hebt voor een heel lange tijd niet gesproken en je realiseert, ja, weet je, life is too kort. Ik ga even opbellen. Ik kan je moeder zijn. Maar ik kom op als moeder of vriendinnetje. Ik hun familie gaat even langs de ouders en dat soort van ding. Maar het is met een positief, want het is la amante. En dat is la amor. Oké, love. So, ik zie dat sommige van jullie wil reconnect met een moeder of een zus of zo. Of je neemt de energy on. Of sommige van jullie is verliefd op een stiermaak of steenbok. Kan ook. Dus dat is in de center van de week voor jullie. Ik zie dat sommige van jullie offer deze vrouw liefde. Whatever the issue en de situatie is dat ik zie je offer deze persoon wat liefde van whatever reden. Heel veel liefde. Nou, en je stability in deze week, je hebt mee te maken met de cycle is over. A cycle word over. Whatever the issue en de situatie is, that is gebeurd, is as if the cycle is now over. En je hebt mee te maken waar daar komen whatever issues, whatever blokkades met je financial stability. Ik zie het tower moment komt, oké? Dus voor bijvoorbeeld als je financial situatie of je had blokkades in je leven waar je kon niet voorgaan uit, dan it is now over, oké? Want wat speelt hier is dat door deceptiveness mensen hebben gezien wie have creëerd obstacles en dat soort of ding. Voor de zakelijke mensen en de mensen die werken, heel veel vergaderen of niet, heel veel communicatie, heel veel family connectie om te collaboreren en daarover te praten. Dus daar heb je ook in je stability, so work. Voor de werkmensen is dat er is heel veel communicatie voor en ook er is de eind dat komt tot whatever deceptive situatie daar is, oké? Dus we zien sommige van jullie geld zit goed voor jullie. En sommige van jullie, de cycle naar invloed van geld is over. Dat betekent dat als je had een zaak en de zaak wordt afgesloten. Oké, so this is de eind van de cycle. Aan het eind van de cycle met geld voor jou. However this is and however this is gespeeld is het eind van de cycle. Some informatie komt uit van jullie zakenmensen en deze cycle wordt gehoven voor zakenmensen. Alleen voor zakenmensen. Als je bent geen zakenmensen, neem het niet op. Nou, de onverwacht waarheid komt uit over zo'n deceptive spelletje dat is gespeeld. Informatie komt uit waar iemand probeert even om te doen. So it says, ja, ik ben ziek, ik weet daar niks van. En ik zie dat een mens komt achter dat je had al iets daarvan geweten. En je hebt daar ook bij aan gewerkt. En ik zie dat daar zijn, is niet secret vergadering, maar mensen houden bepaalde vergadering tussen
achter jullie zakenmanrug, omdat je hebt iets gedaan en nou wil je zeggen dat je het daar niks van geweten. En ik zie dat some informatie komt uit om te zeggen yes, dat je hebt. Sommige van jullie dat is op wacht op some reactie op een brief of op een sollicitatiegesprek of however, whatever the informatie, it komt en it is goed, oké? Dus is positief. Als je hebt iets aangevraagd of zo, je krijgt om te horen dat het is een ja, gaat daarvoor. Nou, jullie vrouwen is op zoek naar een baan. Whoever is op zoek naar een baan, daar is multiple kansen, multiple deuren dat gaat open. Dus maak je geen zorgen uit je hoofd, omdat je gaat je contract wordt verlengen en sommige van jullie krijgen een nieuwe contract, oké? Dus sommige van jullie vrouwen maken hier heel veel zorgen over je baan of als je contract wordt verlengen. En het is een ja, het wordt verlengen. De waarheid is uitgekomen dat sommige van jullie had geconnect met een deceptive person overseas en have betaald iemand, iemand in een ander land en betaalde persoon om some deceptiveness om te doen. En je zit is zoiets als jullie zakenman en daarom een eind komt naar je zaak omdat ze hebben achtergekomen en de persoon dat je hebt betalen om some deceptiveness in het buitenland te doen, heeft jou opgegeven dat jij was degene die heeft zich gevraagd of hij gevraagd en betaalt ze om fouten te doen tegen anderen, oké? En die heb je nou opgegeven dat jij was degene, oké? Dus een buitenlandse persoon, oké? Dit is een buitenlandse persoon. Die was fout, omdat whatever het is zoiets als jullie zakenman of iemand in het buitenlandse opgebeld en vragen some deceptive situatie te doen tegen een ander. En je laat het via iemand in het buitenland het doen. Sommige is dat een buitenland mensen, je hebt een buitenland mensen gevraagd om een inbraak te gaan doen bij iemand uit op zijn computer of op of zijn informatie te nemen of de postbodem of whatever, but is een buitenland person of jullie zakenman gebruikt om je foute boel uit te brengen. En here it is. Dus daar word je aan gepakt omdat de persoon heb je opgegeven daarvoor. Dan hebben wij die energie van de duivel. Daar is een situatie met je kind, de bambino. En sommige van jullie, als je kind zit om te zeggen, ja, ik wil niet in mijn kamer, er is iets in mijn kamer. Gewoon zetten water in de kindkamer. Omdat, ja, het is tijd nou waar er is heel veel nadigheid, oké? En kinderen zijn gevoelig. Gewoon zet water in de kindkamer, oké? Geloof de kind, er is iets s'nachts bij de kind. It's negative forces, negative energy. Het is waar. En nou moet je water bij de nachttafel van de kind of water daar. Laat de licht aan, laat de kind in de licht slapen, oké? Want het is best wel waar. Want als je ziet dus, en heel veel mensen altijd zeggen, ja, daar is niks in de kamer. Ja, daar is iets in de kamer. Als jij gaat slapen, je weet niet wat gebeurt met je kind, oké? Kinderen zijn volk, kinderen die de ogen is open en de kind ziet de deceptiveness rond s'nachts, oké? Dus zet mij het niet af. Gewoon voor de kind veiligheid. Je laat de nachtlicht aan, laat de kind nooit in de donker slapen. Daar is echt iets, oké? En in deze tijd, met de shutdown en dat soort dingen, je hebt zoveel negative energy. En dan, ja,
de kind weet het omdat de kind ziet het. En de kind weet dat dat hoort niet bij mij. Of dat moet niet bij mij komen. Oké? En dat is goed als je krijgt een nieuwe huis. Om even je huis uit te branden met salie en dat soort van dingen. En cleanse de energie van de huis. Om de eerste bewoners uit het huis te krijgen. Daarom zoveel kinderen hebben last. En sommige mensen snappen niet dat als kinderen zichzelf ingetrokken. En dat is soms is gewoon negative forces dat te have de kind. Weet je, sommige mensen have suicidal zonder jullie het geweten wat was aan de hand. Is door zulke dingen. Dus de nacht ligt aan voor de kind. Geloof de kind. Als een kind wil iets niet, zet kristal in de kamer. Kristal break negative forces, negative energy. Maar daar is iets aan de hand waar er is negative forces over je baby. Slaap met je baby in je kamer, oké? Okay? Whatever the issue is, it is niet goed, oké? Okay? En nou, als je dat doet, je gaat even zien hoe rustig de kind is, oké? Okay? Omdat nou ga je realiseren dat de kind spreekt de waarheid. Soms ouders luisteren niet naar de kind. Ja, daar is niks. Ja, jij kan het niet zien, maar de kind wel. Maar luister naar de kind, oké? Omdat iets niet goed in de kamer. Zet de water en laat de nachtlicht aan, oké? We gaan even verder. Jullie moeten meer luisteren naar de kinderen. Mensen hebben altijd gezegd, nee, dat is niet waar. Het is altijd waar. Oké, dus een netwerk, een collaborate, samenwerking. Sommige van jullie de samenwerking met iemand op de werkvloer gaat niet goed. Whatever de issue en de situatie is, je ziet geen samenwerking met iemand in de toekomst. Het is zo, het zegt, ja, nee. Je realiseert dat jij met deze persoon zie niet, je bent niet op hetzelfde rijlijn. En ik zie dat sommige van jullie in deze week ga even realiseren, ja, gaat niet lukken. En ik zie dat sommige van jullie gaat even realiseren, ja, weet je wat, ik moet een oplossing hiervan gaan zoeken, omdat dit gaat niet lukken. Oké? Okay? Dus is zoiets als een issue, een situatie. Misschien woon je in hetzelfde flat, misschien deel je flat of zo met iemand anders. Maar ja, de persoon is altijd aan het loud music spelen en dat soort van dingen. Jij kan niet studeren, however dat speelt voor jou. Is dat je gaat even realiseren, nee, ik weet het niet. Dit gaat me echt niet lukken. Oké? Okay? Dus dat komt op. Nou, er is een issue en een situatie hier. Sommige van jullie willen een nieuwe start. Oké, misschien een nieuwe start met een Scorpion. Het gaat niet lukken. Deze persoon, whatever the issue en de situatie is. Sommige van jullie, er is some issue waar sommige van jullie voel je niet goed. Oké? Dus sommige van jullie wil echt beter voelen, beter worden. Sommige van jullie krijgen een offer. Ik zie dat je wil het eigenlijk niet. En sommige van jullie gaat heel blij dat je overkomt, whatever the issue is. En ik weet niet als jullie hebben dat gezien, maar heel veel mensen zien ze te overkomen de virus de laatste tijd. Dus whatever de situatie is, ik denk dat mensen hebben ze gedachten aan het veranderen dat ik ga niet dood. Als jij vanzelf denkt dat je gaat niet dood en je gaat het niet krijgen, dan gaat het niet gebeuren. Het is de gedachte, oké? Het is hoe je voelt. Het is zo, het is, weet je, als je bent bang daarvoor, dan krijg je. Als je bent bang voor iets, dan weet je. Dus, whatever the issue is, ik zie ook sommige van jullie kunnen best wel een onderzoek en je krijgt om te horen dat je hebt iets en je zegt, hell no, nee, nee. En ik zie dat je gaat het overkomen van wekens doordat de essen, de lichaam en de geest. Als je essen, lichaam en geest werken samen. Als je realiseert, mensen die de boom even vasthouden, is minder ziek dan iemand die stil en niks zeggen. En laat alles over zich geleiden, oké? Okay? Er is een verschil. Oké, want mensen die laten alles over zich leiden, vreet van binnen. En zo creëer je
ziekte voor jezelf. Maar de vrouw dat gaat even de boom even vasthouden en altijd aan het, weet je, dat persoon komt over alle ziekte en alle dingen, omdat ze weet, ze zit niet in een doos om te alleen kijken wat is om haar, wat moet ik nemen en dat soort van dingen, maar ze vraagt voor hulp, oké? Dus, ik moet gewoon meer daarin dippen. Dus ik zie dat sommige van jullie overkomen een deceptive situatie met een crave. Je wordt succesvol over some deceptive situatie dat de crave hebt in je leven. Gebracht. Vergeef deze mens en deze situatie. En geef de relatie een kans. Vergeef de mensen dat hebben je fout gedaan. En geef deze relatie een kans. Oké? Ja, ik zit om te lachen, dames en heren. Ik ben 15 minuten daarover. Maar ja. Ik geniet van de week. Namaste.